laatste Koninginnedag Venray. Het is vandaag 30 april, dit is het PLMA-journaal. Het was vandaag een drukte van belang in het centrum van Venray, dat tijdens de laatste Koninginnedag helemaal in het teken stond van de kleur oranje. Er waren weer tal van activiteiten georganiseerd onder leiding van het plaatselijke Oranjecomité, waaronder de traditionele kindermarkt. En wat gaan ze voor jou maken? Een zwaar In welke kleur? van blauw. Vind je dat een mooie kleur? Ja, Mooier dan oranje? ja. En hoe lang zitten jullie hier al? Vanaf 's morgens vroeg om 7:30. Dat is al heel lang en heb je goede zaken gedaan? Ja. Heb je ook veel oranje spulletjes verkocht? Een beetje. Maar veel kleertjes of andere zaken? Niet zo heel veel kleertjes. Wat is het best verkocht dan? De spullen, de speelgoed. U hebt een boek gekocht? Ik heb een boek gekocht, ja, van John Grisham, mijn favoriete schrijver. Dus u bent blij? Ik ben helemaal blij. Ik ga dadelijk thuis in de tuin, voetjes omhoog en dan het nieuwe boek. En u hoeft niet naar de televisie te kijken, naar de... Ja, dat doe ik tussendoor. Jawel, dat doe ik ook nog wel. Tussendoor. Het Koningshuis interesseert u wel? Jawel, ik vind dat toch wel leuk, ja. Ik denk dat we een soort van nieuw tijdperk ingaan. Heel anders een koning of een koningin, hè. Nee, ik vind het wel leuk. Zo, jij bent een prinsesje dus? Nee, je hebt een kroontje en je hebt je nageltjes mooi gelakt nou. Dan ben je toch een prinses? Ja. Ik ben een prinses, zeg maar. Ik ben een prinsesje. En hoe loopt de handel? Ja, het loopt zo goed. Vanaf hoe lang zit je al hier? Ja, we zitten hier vanaf 6:30 ongeveer. Dan zul je wel moe zijn intussen. Nee, niet echt. Wat is het meest verkochte? Wat is het meest verkochte? Speelgoed of boeken? Ja, spellen. En dames, wat verkoopt nou het beste vandaag? De muffins. Die oranje? Ja, Hoe zou dat komen? omdat het Koninginnedag is.
Heb je een beetje kunnen zien van de troonswisseling hier achter je? Ja, Kun je goed volgen? ja. Al veel verkocht? Ja, best wel. Met Smie. Gaat het goed met de verkopen? Ja. Heb je al veel verdiend? Ja, best wel. Waar ga je dat nou weer allemaal aan uitgeven, dat geld? Vakantie. Ga je op vakantie? Ja. Waar naartoe? Madrid. Maar dan heb je veel geld nodig, hè? Oké, succes ermee. Hier precies in Een oranje ijsje, is dat jouw manier van Koninginnedag vieren? Weet ik niet. Is lekker? Ja. Heb je goed verkocht vandaag al? Heel veel. Oh, dan kan zo'n ijsje er wel af, hè? Boekjes voor 50 cent. En wat riep jij? Ik wil spulletjes verkopen en dan roep ik voor ze bij mij te komen voor alle spulletjes weg te geven, want wij hebben ze niet meer nodig. Dus het is eigenlijk voor een goed doel. Ja, zoiets. Heb je al goed verkocht? Ja, heel veel. Wat vind je van de nieuwe koning? Ja, dat is wel leuk, vind ik. Je zit hier achter het scherm, je hebt hem nog niet kunnen zien. Nee, nog niet. Ga je niet stiekem even wezen kijken? Nee, nog niet. Ga ik straks nog even doen. Hoe vroeg was jij al hier vanmorgen? Wij zijn rond 6:30 aangereden thuis. En toen dit prachtige plekje bemachtigd. Ja. Maar hier zie je niks van de troonswisseling, hè? Je zit achter het scherm. Ja, dat is wel jammer, vind ik. En heb jij de nieuwe koning al gezien? Ben je al even weg geweest hier? Ja, Hoe lopen de zaken? wel goed. Ja, veel verkocht? Ja, best wel. Wat verkoopt nou het beste op zo'n dag? Alle oranje spulletjes of toch andere dingen? Ik denk toch wel een beetje allebei. Een grote lege plek daar. Ja, Goed verkocht dus? ja. Zeker. Mogen wij weten voor hoeveel geld als je al verkocht hebt? Nee, we hebben nog niet geteld. Wat ga je doen met allemaal dat geld? Een keer op vakantie. Is het zoveel? Nee, maar dan hebben we zo'n potje en dan doen we dat aan, doen we het sparen en dan gaan we dan een keer van op vakantie. Dus geen nieuw speelgoed kopen? Nee. Net niet, helemaal oranje. Nee, een beetje geel hè. Wat is uw taak hier? De kruising vrijhouden van auto's, anders gaan ze hier dubbel parkeren en dan kan het verkeer niet doorstromen. Heb je nog wat te doen vandaag? Nou, tot 1 uur en dan is het voor ons afgelopen. En opa moet mee op de winkel passen. Ja, ook al ja. Ja, ik moet op de winkel passen. Tenminste, Druk af en toe. ja, hier is wel goed gelopen denk ik, ja. Dus dat is prima hier. En dat is voor die dochter. Voor de kleine. Heb je al goed verkocht? Ja,
Maar de hele tijd was ik eigenlijk bezig met mijn vriendinnen, die zijn hier ook. En dan laat je opa en oma het werk doen. Ja, mijn papa en mama helpen ook nog mee. Oh, kijk eens aan, een 5-manswinkel. Ja. Lego boerderij voor maar €3. En hoe gaan de zaken? Goed. Mag ik de trommeltje? Oh, al een hele bak met geld. Ja. Wat ga je daarmee doen met dat geld? We moesten nog €15 voor een aquarium morgen. En IJsje kopen. misschien voor als we vrijdag naar Ajax toe gaan in Amsterdam. Waarom ga je daar naartoe? Worden we daar getraind. Dus jij wil voetballer worden? Eigenlijk keeper. Waar je hart zo naar verlangt. Ik zal niet rusten tot het waar geworden is. En als je ooit je weg verliest, ben ik je baken in de nacht. Reis je de haven in de Het doormaken deze boom daarna nog lang als herinnering aan zijn koningschap hier mag staan. Dames en heren. Leven de koning! Hip hip! Hip hip! Hip hip! Dankjewel voor het kijken en heel graag tot morgen.